Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? En nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkroom. Kinderkroom, ja dit is de kinderkroom. Zing en spring die koeten om, je zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije blije kinderkroom. De kinderkroom is voor... Goedemorgen fans in Limburg, hier is Jippe. En we hebben vandaag geen kinderkroomnieuws, maar ik wil het met u hebben over het hubben. Want steeds meer kinderen willen steeds meer hubben. En daar heb ik een liedje over gemaakt. Luister maar. Jongens en meisjes, hier is het Jippe Trio. Hubbe, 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 ik wil alles van dich hebben. Hubbe, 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 ik wil alles van dich hebben. Hubbe, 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 ik wil alles van dich hebben. Van sproeten dik en rond, blissen smal en heel gezond. Dat klopt Jippe, want sproeten zijn ontzettend lekker. Wat gaan we nou krijgen? Ha, daar komt de clown Jippe. Hubbe, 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 ik wil alles van dich hebben. Hubbe, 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 ik wil alles van dich hebben. Hubbe, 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 ik wil alles van dich hebben. Bierste wie een biers met clown Jippe op het feest. Ja, feest, dat doen de Jippes het allerleerste. Let op, daar komt de zeer over Jippe, kijk goed met die sabel. Hubbe, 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 ik wil alles van dich hebben. Hubbe, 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 ik wil alles van dich hebben. Hubbe, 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 ik wil alles van dich hebben. En muksen met de bond, prik ik dich duchtig in die mond. Auw. Ja, Jippe, dat kan ze toch niet maken. Pot voor 3 dubbeltjes noemen ze een skieken. Het liedje is al afgelopen. Jippe tippe, jippe tippe, wij zijn jippe tippe tippe, jippe tippe, jippe tippe, wij zijn jippe tippe tippe, jippe tippe, jippe tippe, wij zijn jippe tippe tippe, jippe tippe, jippe tippe, jippe tippe, stop, jippe tippe, jippe tippe. Stop, Jippe, wat doet je gewoon niet? Zeg, pot voor 3 dubbeltjes nog niet aan toe. En dan wordt het nu de hoogste tijd dat we overschakelen door de politiekids in Remun. Hallo, ik ben Janine Hamels en ik ben hier vandaag op de Nikkei in Roermond. Hier worden vandaag de politiekids beëdigd. Wat dat precies inhoudt, gaan jullie nu bekijken. Kom maar mee! Robin, je hebt vandaag een hele mooie taartenjurk aan. Zou je mij eens kunnen vertellen hoe zou de wereld eruit zien als er geen politie was? Nou, ik denk dat er dan veel criminelen rondliepen. Dus, en dat de wereld heel gevaarlijk was. Bent, kun je even vertellen waarom het zo belangrijk is dat er politie is? Omdat ze dan kunnen opletten of ze te hard rijden. En ze kunnen dieven oppakken en ja, tot er niks ergs gebeurt. Kun je eens eventjes vertellen wat hier vandaag te doen is? Ja, vandaag is het openingsfeest Politiekids, zoals je ziet. Dat zijn jongeren tussen 6 en 10 jaar die we recent geworven hebben op 3 scholen in Roermond. En waarom die jongeren tussen 6 en 10 jaar? Dat heeft vooral te maken met het feit dat zij nog makkelijk benaderbaar zijn. En we proberen op een positieve manier samen met die kinderen educatieve zaken te doen in de wijken. En waarom is het project nou zo belangrijk voor de politie? Nou, het project is vooral belangrijk om verbinding te maken met mensen in de wijk. Een mooie bijdrage in dit project is dat ook de ouders meedoen in dit project en de gemeente, wijkraden.
Dus het is niet alleen een politie iets, maar een samenspel van meerdere partners. Ziad, wat heb jij op school allemaal geleerd over politiekids? Dat je de mensen die een open tas hebben, dat je die dan tegen hen moet zeggen wie dat doet. Dat je dan zegt, doe eens de tas dicht, want dadelijk komt de mens en niet steelt je een beurs. Dat je niet heel veel ruzie moet maken en dat je jezelf moet blijven. Wat een mooie roos. Heb je die speciaal voor mij meegenomen of is die voor iemand anders? Iemand anders. Die is voor mij gedaan omdat ze zo vaak voor mij klaar staat. Dankjewel. En wat gaan jullie hier vandaag precies doen? Ja, die 2 andere meisjes waar wij dansen, we moesten voor school, hadden we het over pesten en toen moesten we iets verzinnen waardoor we dat over konden brengen aan andere mensen. En hun hadden bedacht om een dans te maken. Ze hadden dus gevraagd of wij mee wilden doen en daar gaat deze dans dus over pesten. When I'm nervous, I had this thing, you talk too much. Sometimes I just can't shut the hell up. It's like I need to tell someone, anyone will listen, and that's where I seem to mess up. Yeah, I forget about the consequences. For a minute there, I lose my senses. And in the heat of the moment, my mouth starts going, the words start flowing. But I never meant to hurt you. I know it's time that I learn to treat the people I love like I wanna be loved. This is a lesson learned, and I hate that I let you down, and I feel so bad. Ja, Mustafa, Laurens, hartstikke bedankt. Waar hebben jullie hem gevonden? Weet je wel wat erin zit? Oh, en wat wilde je daarmee gaan doen? Verkopen of zo? Verkopen of zo? Oh. Ja, en nu? Wat gaan we nu met jou doen? De bak in. Dat gaan we doen. Neem hem maar mee, Mustafa en Laurens. Dankjewel. Let op, hè. 1, 2, 3. Goed zo. En wat hebben jullie net allemaal moeten beloven? Dat we altijd eerlijk zijn. Hebben jullie ook moeten beloven dat jullie altijd aardig zullen zijn voor mensen? Ja. En dat jullie heel goed zullen proberen mensen te helpen? Ja. En mogen jullie liegen? Nee. Wat vind je er nou van dat je vandaag bent beëdigd tot politiekid? Ik vind het daaraan leuk om de wijk te verbeteren. Want ik word al vaker gepest. En dat wil ik niet meer. Want daar sta ik ben daarvoor tegen. En dat wil ik aan de wijk veranderen en allerlei andere dingen. En wat lijkt je nou het allerleukste wat jullie kunnen gaan doen als politiekids? Boeven vangen. Durf je dat zomaar, boeven vangen? Ja, ik ben het durf al. En wat hebben jullie allemaal geleerd op school over politiekids? We hebben op school geleerd dat we aardig moeten zijn, hoe we met elkaar omgaan. We hebben daarvoor een speciale vak, dat heet Vreedzame School. En politiekids maakt het juist nog leuker. Wat vind je nou zo cool aan politiekids zijn? Nou, dat je eigenlijk mensen mag aanhouden en dat vind ik wel leuk. Politiekids, gooi die handen in de lucht. Handen in de lucht, gooi die handen in de lucht. Politiekids, gooi die handen in de lucht. Handen in de lucht, handen in de lucht. Ben jij politiekid? Gooi dan die handen in de lucht. Handen in de lucht, handen in de lucht. Ben jij politiekid? Gooi dan die handen in de lucht. Handen in de lucht, handen in de lucht. Altijd alert, ga recht op je doel af. Sta altijd je mannetje en wees nooit laf. Blijf gefocust en echt een politiekid. Politie top, politiekids zijn altijd fit. Straten worden veilig, want jullie zijn op pad. Een nieuw project, het is apart en apart. We zijn er klaar voor, ja we gaan het even aan. Jonge kids, wat er alles in gaat. Politiekids, gooi die handen in de lucht. Handen in de lucht, handen in de lucht. Ben jij politiekid? Gooi die handen in de lucht. Handen in de lucht, handen in de lucht. Ben jij politiekid? Gooi dan die handen in de lucht. Handen in de lucht, handen in de lucht. Ben jij Waarom vind jij een
project als Politiekids zo belangrijk? Maar ik vind het sowieso heel belangrijk dat je zo jong mogelijk begint, denk ik. Want ik denk dat het van jonge leeftijd al heel gauw begint dat ze een beetje stiekem dingetjes gaan doen. En als je vanaf jongs af aan al met de politie in aanraking komt, dan bouw je denk ik ook een vriendenband op, denk ik. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Dus daarom vind ik het heel leuk om dit te steunen, zeg maar. En je bent ook ambassadeur voor de Politiekids. En je hebt zelfs een liedje geschreven voor Politiekids. Ja, ik ben ambassadeur voor Politiekids. En ik heb ook een nummer geschreven voor Politiekids waar we nog aan werken. Dus er komt nog een uitgebreide versie van Politiekids op de website. Ik sta hier nu buiten voor basisschool De Brink in Roermond. Want de kinderen zijn net allemaal beëdigd, maar die willen natuurlijk ook een actie gaan uitvoeren. En we zijn hier nu bij de basisschool en daar gaan ze een verkeerscontrole uitvoeren. Want er zijn veel automobilisten die vaak net iets te hard rijden. Dat is natuurlijk gevaarlijk voor de kinderen. Daarom gaan de kinderen hier een verkeerscontrole doen en de automobilisten aanspreken. Nou, ik zie dat jullie allemaal hele mooie bordjes hebben gemaakt. Wat staat er bij jou op? 30-30. En waarom staat dat erop? Je mag maar 30 km per uur. Oké. En wat staat er bij jou op het bordje? Zo kom je veilig thuis. En waarom is dat zo belangrijk? Dan kunnen de auto's die kunnen dan goed weten dat ze dan maar 30 mogen rijden. Nou, de eerste actie wordt hier nu gehouden. Onder het toezicht van veel ouders en camera's die allemaal erg geïnteresseerd zijn om te kijken hoe de kinderen het voor de eerste keer doen. Hallo, ik doe even de deur open, mevrouw. Hallo, wij zijn bezig met een verkeerscontrole, mevrouw. Geef de flyer maar. En mevrouw, eentje is zat. 30 kilometer zone. En wat wil u tegen mevrouw zeggen? Je mag in deze week alleen maar 30 kilometer rijden. En waarom mag maar 30? Omdat? Zeg jij dat? Omdat als je dan te snel rijdt, dan rij je misschien mensen om. Ja, dat kan. Want wij willen veilig naar? Huis toe. En ook naar? School. Naar school, goed zo. En daarvoor willen we tegen mevrouw zeggen, het altijd netjes. Hoeveel kilometer per uur? 30. 30, goed zo. Alsjeblieft, dat wou u even vertellen, mevrouw. Hartstikke bedankt voor de medewerking. Fijne dag verder. Dag. Nou mevrouw, u bent net aangehouden door de Politiekids. Wat vindt u dan ervan dat er zo'n project is? Ja goed, want er lopen hier veel kleine kinderen rond met al die scholen, met school hier. Dus dat is heel verstandig. En wat heeft u voor een bordje gekregen? Dat ik niet harder mag rijden dan 30 km per uur. En waarom is dat zo belangrijk? Voor die kleine kinderen, dat ze rustig kunnen oversteken, dat wij geen botsingen maken. Nou Kiro, je hebt net een auto aangehouden. Vond je dat spannend? Ja. En wat zeiden de mensen toen je ze aanhield? Dat is goed, ik zal niet zo hard rijden als ik altijd doe. En waarom is dat zo belangrijk? Ja, want als je dadelijk een botsing hebt, dat is wel heel erg. Of als je rijdt te hard, dan gaat de benzine op. En dan moet je de hele tijd weer wachten. En dan, ja, dat is wel best wel jammer. Jacqueline, je bent zelf politieagent. Waarom vind jij het project Politiekids nou zo belangrijk? Nou, met de Politiekids in de wijk, zij komen hier dagelijks, zij spelen hier. Dus zij ervaren ook dat er bijvoorbeeld te hard gereden wordt. Daarom is het zo mooi dat ze zelf een aandeel kunnen hebben in de veiligheid in de wijk. Daarnaast is het natuurlijk voor een bestuurder heel anders als de politie hen aanspreekt of een klein meisje van een jaar of 10. Dat is heel belangrijk, plus de contacten die kinderen dan van jongs af aan al hebben met de politie. Waarin ze toch leren dat de politie niet per se iets is om bang voor te zijn of wat dan ook. Denk ik dat er ook een preventieve werking van uitgaat. En dat je kinderen ook jongs af aan al normen en waarden bij kunt brengen wat belangrijk is. Hierachter zijn de kinderen nog even bezig met de verkeerscontrole. Maar hier naast mij staat Bushra. Bushra, hoe heb jij deze dag nou ervaren? Ja, fantastisch. 65 politiekids in Roermond. En vandaag al een leuke activiteit. We hebben allemaal eigen flyers gemaakt. Ja, super. Trots ben ik. Hartstikke trots. En dan gaan we nu afsluiten. 1, 2, 3. De politiekids zijn verdig. Yeah!